Commissie Derby is een organisatie die in 2005 in het leven is geroepen door moeders die zich wilden inzetten voor vrije tijdsactiviteiten voor kinderen met een beperking. Zowel jongeren als jongvolwassenen, zeg maar, tot 24 jaar gaan we. Het gebied betreft West-Vlaanderen. En eigenlijk zet iedereen zijn eigen in voor een apart onderdeel van de commissie. Dus als voetbal, zwemmen, knutselactiviteiten, paardrijden, muziek, sportmix en dan sinds net voor de zomer van dit jaar de voetbal derby. We zijn begonnen met een 4-tal workshops voor de zomervakantie. Toen zaten we op 6 kinderen en nu na de zomervakantie hebben we nog een familiedag georganiseerd en daar zijn er 6 bij gekomen. Dus we zitten nu op een volledig 11-tal. De training wordt nu 1 keer per maand gedaan. Het is een vrijwilligersactiviteit en voorlopig is dit voldoende. Spelers kunnen er altijd bij. Er zijn nog een aantal trainers van SV Oostburg die zich ook eventueel beschikbaar hebben gesteld om als extra trainer te ondersteunen. Voor meer informatie kunnen mensen ook terecht op de site van Stichting Commissie Derby te vinden op internet. Er staan de nodige inschrijfformulieren en aanmeldformulieren. Ja. We zijn er tot gekomen eigenlijk omdat we de jongens die hier in de buurt met een beperking rondlopen toch wel wat bij wilden brengen qua voetbalgebied. En er is vraag naar geweest om dat te doen. Dus zo zijn we er eigenlijk toe gekomen. Er zit een talent tussen, maar ik denk ieder op zijn eigen manier en kwaliteit. Maar ik denk als wij, zoals wij bezig zijn, komt er misschien toch een keer een talent bovendrijven. Er zijn jongens met verschillende beperkingen, dus het spelen van competitie zal op dit moment toch echt niet aan de orde zijn. In eerste instantie zijn de toekomstplannen dat we eigenlijk gewoon lekker voetballen en dat het een beetje uitbreiden. Misschien wat meer trainers erbij nog, wat meer jongens. En wie weet wat de toekomst ons gaat brengen dan. G-voetbal die doen echt competitie en dan kan je bij deze jongens, had dat niet leuk omdat de beperking te uiteenlopend zijn en ja, daar kunnen we niet echt een ploeg van maken om een competitie mee te draaien. Dus in feite doen we gewoon de jongens plezier door de training te geven en we kunnen ook zien dat ze het leuk vinden en dat is voor ons een hele voldoening. En dan willen we mee verder gaan. Ik wil er wel aan toevoegen nog dat we er veel plezier in hebben zelf en dat het plezier ook van de jongens afstraalt.